Goeien en welkom bij de première van het Politbureau. Alle tizies krijgt een Friese politicus een vragenvuur voor de kiezen. In het eerste politbureau is dat Harry van der Molen, wethouder van de gemeente Ljouwert. Harry van der Molen wordt bijna op 22 april 1980 in Koortstertille. Hij gaat in dan woord naar squallen en ontwikkelt al gauw een passie voor politiek. Er worden mensen die worden kwad, dingen worden duurder. Maar je wordt daarvoor echt compenseerd. Dus het wordt hierom... Van der Molen gaat voor zijn studie naar Ljouwert en wordt politiek actief bij het CDA, de jongerenafdeling van het CDA. Hij is landelijk voorzitter van 2006 tot 2009. Van der Molen combineerde dat een achttal jaar met het lidmaatschap van de gemeenteraad van Ljouwert. In 2014 werd de CDA wethouder, met jermoederbeleid en dwarpen en wieken in portefeuille. Ja, Harry van der Molen, welkom in het Politbureau. We hebben 2 jaar wethouder geweest. En verleden mogelijk de lokale politiek en gaan naar de landelijke politiek uit alle strokjes. Er zijn mensen die dat kiezersbedrog nemen zo'n. Ja, er zijn vast mensen geweest die dat zeggen. Voor mij is het al jaren echt de belangstelling om volksvertegenwoordiger in Den Haag te wezen. Maar waarom Dus, verliet je dan jou weer de post van wethouder? Nou, we hebben in Ljouwert in 2020 al verkiezings. Ik zou in april voortgaan, dus jelwijs is het net. Maar ja, ik ga al 2 keer eerder op de lijst staan. Dus ik ga in mijn eigen omjouwing net in jet die nou echt verbaasd wie dat Harry van der Molen naar Den Haag zou gaan. Maar 2012 was hij op de 21ste plak. Als dat trok weer, dan ging je net iets wethouder worden. Is het wethouderschap dan een soort tweede best worden voor jou? Nee, want het wie voor mij wel een verrassing. He, dat hebben we toen ook wel zijn. Het CDA in Ljouwert hier eigenlijk altijd in een wethouder en geen 2. Dus ik stier op nummer 2 op de lijst. Ja, en dan wordt er een beroep op je dienen. Eigenlijk bij tafel. Ja, en politiek gaat mijn het. Dus dan stap je direct in. Ja, dan verruil je dus de lokale politiek voor de landelijke politiek. Wat is dan leuk om parlementariër te wezen? Want hier als wethouder kan je gaan hoe de lanterenpjaal naar de fietspaden en neem het allemaal maar op. Daar moet je maar afwachten wat je invloed is. Ja, dat mag je wat zien. Maar het weer meidje. En waarom word je het dan? Nou, ik ga echt altijd al zijn. Het gaat me net om Kamerlid of parlementariër. Maar ik wil volksvertegenwoordiger uit Friesland in Den Haag wezen. Ik had het bijvoorbeeld bij Joop Atsma en Sander de Rauwers, jongen. Ja, en dat sprutst tot mijn verbeelding. Ja, joh, vielen je meer volksvertegenwoordiger, politicus als bestuurder? Nou, bestuurder gaat meer goed af, vind ik hartstikke mooi. Hè? Want zoals Erik zei, de ene die kan wat regelen. Dus dat is mooi, dat wordt oors. Maar ja, ik ben graag onder de meesten. Dus het volksvertegenwoordigende kant, ja, daar hel ik mijn voldoening uit. Ja, jij hebt je aanstekte rond om wat meer politiek te bedrogen. Dat kun je als wethouder natuurlijk net. Want meestal zijn wel eens wat vies dan wat minder van wethouderschap. En dat is wel dat ik me in raadsvergaderingen stiller houden moet dan ik daarvoor goed doen. Want ik mij heel graag het debat vieren. Ja, dien je dat als riets ik al, als fractievoorzitter? Ja, meestal wie wel soms wordt gespannen als ze met mij in debat wonen. Ja, en dat vind ik gewoon mooi om te doen. Omdat je als CDA je bjatskip wel uitventen moet. En dat doe je nooit door stil te wezen. Nee, Joop Hatsma, Sander de Rauwe, je neemt ze haar een voorbeeld. Zij wie een echt Friesen in Den Haag. Hè? Ze kwam ik op van Friesland. Ja, maar hoor je dat ik? Ja, maar dat kerst niet alleen maar CDA's, maar als je nou Lutz Jacobi neemt, die neemt ook Arskier. Dus Sander is uit de Kamer, Lutz is uit de Kamer. En we moeten uit Friesland wel uw plak bevechten. Hè? Het is net de eerste provincie waar ze aan denken, helaas. Maar wil je ook rechts aan Frieske ambassadeur in Den Haag als een Lutz Jacobi? Type. Ik sneun hier een partij met Lutz over haar ondervindingen. Ik vind dat ze geweldig dingen had om meestal naar Den Haag te halen. En dat wil ik ook doen. Maar ik zal het op mijn eigen manier doen. En dat zal wel wat oorswijzen dan Lutz. Lutz Jacobi ging dan was je de partijlijn in. Het CDA is niet bekend als iedereen die bloot toch wel aardig binnen de koer. Ja. Dwar joders en dan uit te gaan? Ja, maar je hebt hier in dat filmpje een stukje hoe dat CDA vastzitter wie. Ja, dan zit je heel vaak uit de koer. Ja, dus ik weet dat wel hoe kan dat dadelijk zit. net meer. Nou, in een fractie ga je wel die discussie, hè. Alleen dat Ja, maar die de fractie heeft stemgedrag. discipline. Ja, zeker. Maar dat ga ik ook een voordeel van. Stel nou, ik maak van Friesland iets van wanderboksen. Dan wil ik ook die Brabanders en Limburgers in mijn fractie dat ze achter me staan. Dus dat kan ik wel begrijpen. Ja, maar je doet zoekje. Ja, wat ben jouw speerpunten dan van Friesland? Waar wil je aan herinneren worden als je Harry van der Molen in Den Haag ja, dat is moeilijk. Ik zeg altijd, meestal feliciteer al, maar ik zeg ik met wie een meidje. Dus ik ben 3 hier in Den Haag West, dus ik ben wel tarret hoe de vrouw daarin wandel zit. Maar de dijselijkste dingen weet ik nog net. Ja, je komt er als jongste bediende natuurlijk. Je wordt een backbencher aan ze. Nou, dat weet ik net. Het mooie van plak alles 8 leren. op de lijst is wel dat je wel echt een plak gaat. En het mooie is, ik ga aan zijn campagne vieren met Esther Hanemaaij, die ook op de lijst voor het CDA staat. Ja, en dan is het stemmen, want met meer stem kan je gewoon een grotere stem in Den Haag.
Maar neem eens een onderwerp, want je neemt het nog in algemeenheden. Maar Ja. wat is een onderwerp Nou, wat je bijvoorbeeld waar ik een onboren periode mee het Waandewest ben, is Lietse Squal. In de gemeente Ljouwert, gezoen, genoeg bij, maar we gaan echt op een aantal plakken dat Lietse Squal de holle amper boppen wetterhouden kennen. En dat is zo'n onderwerp waar ik elke keer wel zeg maar, dat gezichtspunt op tafel ga wil, want dat betekent een heel soort voor de leefbaarheid van uw platteland. We krijgen dus een kabinetsformatie die het volgens heel lang door kennen zo. Stel je voor het CDA met Roppen, daar kabinetsdeelname. Is Harry van der Molen dan iemand die erin zit wel als staatssecretaris? Dat is mijn ambitie net. Mooi het net? Ik wie al lang blij dat ik in de top 10 van de list stier. Dus ik ga erheen om Kamerlid te worden. Ja, familie en gezin, je willen wel naar een minister die op dat met, hè? Dat zou natuurlijk wel geweldig zijn. Ja, want ik ga een familie en gezin, dus ik zou dat wel kennen. Maar je wil volksgezin willen geweest. Ja, dat vaak daar wil je ga ik kennen, maar daar solliciteer je echt op. Hè? Zie je echt net de nieuwe staatssecretaris Nee. uit. Nee. Nou win je natuurlijk een wethouder die dat ik voor een pad maar in huid die. Ja, Dat weer wel een noviteit, hè? Je hebt geen aandacht voor je gezin. ja. Dan ga je naar Den Haag daar. Maar Je dat- zul je gezin nooit Daar weg. maken mensen dus wel grappen over. Hè? Van hoe kan dat nou een heitedij? Ik vind dat zo belachelijk. Maar wie het nou een Vind ik- drege kar van jou om te zeggen, ik ga naar Den Haag? Want dan zul je bent misschien s'nachts uit je het vlees snijden. Nee. Zo erg hoeft dat net te wezen. En daar ben ik altijd Het is een zelf in. fulltime baan, toch? Ja, Parlementariër. zeker. Maar meestal is het van, tiensjes beginnen de werkdagen in Den Haag. Tiensjes wijsjes toonsjes. Dus je kent op Mendius en op Vreeds wel wat van. Maar ja, dan word je echt weer op paard om dingen te zien. Dus meer aan betingst om volksvertegenwoordiger in Den Haag te worden, wie wil. Dat het thuis echt vrouw- de vertrouwen in. De vrouw is het maar eens. De vrouw Daar komt er het maar eigenlijk op eens. deel. Ja. De vrouw schikt er in het feit dat Hart net zo Nee, vaak mijn met vrouw u is. schikt zich nergens in. Dus ik weet niet wat voor vrouw stoel hast. Maar die familie die moet wel uitzoeken worden. Ja, nou ja, goed, de realiteitssalaris is wel wijzen dat van een deeltijdbaan in Ljouwert jaar ze fulltime en misschien wel meer dan fulltime baan in Den Haag krijgen. Ja, dat weet je. Maar dat is, meestal zeggen ze, dat is al hartstikke mooi. Dat is ik zo. Maar je levert echt wel weer wat oren dingen in. Aan de andere kant, ik ben nou wethouder. Ik ben voor jou een wet dat een oor als al verdwaande. Dus dat soort tier erin stekken, dat is bij u thuis al wel gewoon. Ja. Maar hij daar toch nog wel hoe wikt en weegt. Want ik kan me voorstellen dat dit een stap is van net alleen nog een perier, Nee. maar van jaren. Ja, zeker. Maar zoals ik al zei hier, van, ik ga al 2 keer op de lijst staan. Hè? Ik ga botsen om campagne te gaan vieren. Dat vind ik hartstikke leuk om te doen. Maar ja, je weet wel, als je daar een tag in, dan is het op afstand aanstaan van Hoers. Ja, Ja. Van Friesland dus. Jelmer Staal is een van de mannen die dik voor de PvdA op de lijst misschien komt. Hè? Of misschien komt. Welke plak weten we nog net. Maar is dat een soort van verbond wat je dan lezen kennen? Aandacht van Friesland, aandacht van Ljouwert. Dat je gearworking maar zijn jongens zieken kennen? Ja, tuurlijk. Ik bedoel, wat ik ook mooi vind bij het CDA is dat er een Kamerlid nou uit Grains en Drenthe komt. He, want er zijn een hele soort dingen die Friesland natuurlijk met Grains en Drenthe oppakt. En of dat nou de problematiek is met het gas in Grains, of dat we hier in Friesland wat infrastructuur bijvoorbeeld bij jou nog realiseren, maar terwijl de minister een streek doorheen hellen, ja, dan mag echt die contacten opbouwen. CDA begint al met Noordelijk Landsdeel, ik ken het al. Nee jong, want dat D66 dat weer opschreven had in hun verkiezingsprogramma van hef Friesland maar op. Ja, dat Safir is het CDA in elk geval nog. nou, niet. dat Safir komt het CDA nooit, denk ik. Nee. Nou, Harry van der Molen, dus aanstonds mogelijk naar Den Haag. Over de gevolgen maakt uw cartoonist Gerco van Beek de volgende tekening. Goed, dit wie het politbureau. Harry van der Molen, wie is gast. Dank u wel voor het Jeroen Wijzen. Bedankt dat je er weer. Ik wil wel in het belang van Friesland vragen dat je hier in elk geval ont maart Takkenmier blauwen. Ja, Hier, hè? Ja, in Friesland. Dat we nog eens een keer onder vregen toch kennen. al. Ja, nee. Ik ben hier nooit wennen natuurlijk. Ik ben een Fries bereikbaar, hoop ik. Al was hij natuurlijk dat Harry van der Molen uiteindelijk keersen wordt als 8e op de lijst van het CDA in de Tweede Kamer. Ontzag hier deze eerste uitsturing van het politbureau Takkenbieke weer. Dan is het Prinsjesdag. Ondan.